Eeltje die in een boekje lijkt je nog. Kijk eens wat. Ik ben net vaak bij Eeltje eens, maar Joert weet het niet heel erg eens. Ik vrees me altijd wat dit moet drieën zijn. Dat is net zo'n goede drieën, want die vrees me altijd nou. Er zijn zo'n mensen hier en ik moest denken aan met mijn begrafenis. En die rekken hier heel veel mensen. Mooi plan van het profetie. En daar ben ik heel blij mee dat er meer geld te doen wordt. Maar zoals Eeltje al zei, het geld bij de uitjouwers is het internet. Ik moest al naar de uitjouwer omdat mijn uitjouwer net meer dwanghouden of koeien. En er geld verdienen worden moest. En dat is inderdaad een vernedering en een snutslag, zoals Eeltje zei. Maar daarvan willen we hier net. En dat laten we nog een keer maar een keer praten. En daar best wel lekker Reta, dus dat is allemaal hartstikke goed. Het is wel spietig dat die naam inderdaad, want die prijzen ben er echt van moest herinneren aan het werk van Albert Bosman en verder Skuur. Dus dat is spietig dat die prijzen daar dat die verdwenen zijn. Nou, het juryrapport. Eind 2011 kwam de jury van een verder Skuurprijs, bestaande uit hele Faber met de Piringa en ik interesseerde bien waarom had te boegen over de literaire rispingen en friske debuten. We lezen 40 boeken, waarvan 16 romans, 13 poëziebundels, 3 bijnenboeken en 8 oorsoortige boeken. Jurylid Pieringa merkt op, en dat is wel jeder zijn, dat een tweede pad van de commissaris uitjongen weer ter elixir, een uitjouwer die het koos verregelt om de uitjachten zelfs mij te betalen. Daarmee we initiatiefnemer en oprichter Jiske Kingma zelfs dankbaar voor wijzen en dat binnen we maar betekent dat een tal van die schouwers net terug te komen bij de reguliere uitjouwers. Naar u betekent wie er wel werk bij, dat past hier in die fondsen. Het hier haar op de prijs instien als hij wat meer risico namen. We denken dan bij zo'n Brienne Simmer van Bart Kingma of de Colma-zaak van Jan Skokker. Romans die wie mijn soort nog lezen. Voor de shortlist, die vooral bestemd hier voor een verder skure publieksprijs, keert de jury 4 boeken uit 4 verschillende genres, namelijk de verhaalbol Voltuig de Misting van Hede Boersma, de biografische sketch Gerber Riepma van Eeltje Hettinga, de poëziebundel van Glazen Brekken van Elske Kampen, de jeugdverhaalbundel De Oerwings van Tilo Housma van Ties Watman en de literaire essaybundel Identiteit en Coaster van Abe de Vries. In Boersma's Voltuig de Misting een boek met pakkende verhalen door jonge mensen die te brood inginnen en leeuwen in de kracht van het afval, bevoel is de hippie-achtige levensvisie van de ik-figuur, die als volgend uit de doek neer wordt. We hoefden maar geduldig te wijzen met u te zien naar de jochpuntjes van goed te pakken tafel met justere brei van de toekomst. Maar die horing ken je rest Voltuig de Misting varen. Het verhaal van Boersma binnen vlot van taal en liet je makkelijk scheuren, maar verder je een tiger krijgt observatie van de schrouwer. Dat en de consequent volhouden toon maakt van dit boek een wisse kans aan voor een verder schuurprijs. Eeltje Hettinga schreef een biografische schets over schilder, dichter en boer Gerben Riepma. Een schets die betieren leest als een roman, waarbij de toekenkar van de tafel gerichten de tekst op pakkende wijze versterkt. Hettinga beheinde hem net aan de ups en downs van Riepma, maar joeg de lezer een breder beeld van sociaal-economische omstandigheden. De Rooms-Friese taalbeweging en de Friese literatuur in Riepma's tijd. Het is een scroller over dat slagen, maar een beetje informatie dat het als in beschikking hier een mooi beeld van Riepma's leven en werk tegen, zonder te romantiseren. Die keer de studie van Hettinga naar het leven en het werk van Riepma en de prachtige stijl waarin dat leven in het boek vorming waren, maken een diepe indruk op de jury. Een exposé van wutrijkdom en taalbeheersing neemt de epidemie in de Jouwtekranten de bondel van Glazen Brekken van Elske Kampen. En Cornelis van der Wal vond in het Fries Dagblad de bondel zelfs nogal een klassieker. Dat binnen Grudde Witten van de eerste lijn maar ze binnen terugde. De eenheid in thematiek en de onderlinge kering van de versen in van Glazen Brekken waren echter de jury bewonderen. Kampen schreef een bondel over de kwetsbaarnis en breekbaarnis van het leven, waarin ze haar afvreegt hoe dat leven te leven. Zodat dat emotionele wijze zonder sentimenteel te worden en neemt dus mij op haar ziektochtrust verlieren mij beelden, dikwijls in het titelvers. De onbekendheid van hut en glimmend glas, dat beslist net brekken mij en het been dat jip wij weet hoe slim van glas het brekken is, maar daarom denken. De levensvragen die het jonkje Tilo Housma hemzelf stelt in Ties Watmans boek De Oerwennings van Tilo Housma binnen naar skeren voor Ben
Maar alle pesterijen, geheimen en dozen uitvindsels zijn zo mooi uittocht en opschreven dat ze echt van volwassenen de moeite waard binnen om in mij te gaan. Het mij dan een bijnenboek wijs, de dilemma's, de derbier en de psychologie, binnen dit begin uitwerken. Over dat is het mooi om te zien hoe Tito hem net oorlog verschamt, wils er hem wolde hield die bewust is van het morele aspect van zijn handeling. Ook als er ondogens is, dit boek dit band reflecteer je op wat ze stenen in haar jonge levens en maakt het haar strijdbaar en moedig. Daarnaast is de humor in de oerwings van Tito Housma mooi subtiel van toon en de taal geeft en modern tegelijk nooit wat vreemd of blik. Het laatste boek, Abe de Vries, toont hem een inlippend belezen en meenemend bespreker die het oordeeljen net meid, maar echt de kunst van bewondering verstiert, zei hij in 2010 verstoorn criticus, schrouwer en dichter Harmen Wind. Ik denk ook correct dat er eindelijk een prijs bijkomen moest, de Harmen Windprijs. In de louter over de essaybundel Identiteit en Koostutten, die het poëzie, proza en muziek oorrijdt. De Vries was het on en schreef een boek van en oer de literatuur dat er net al in de behind dat Friesland Malika's voltuigde misting van Hede Boersma zijn werken uitslaat over de hele wereld. De Vries is een polemist en had maar zijn eigenzinnige visie op de Friese poëzie en proza een aantal opvattingen zoals Kroos verhoren, Wielix over Tjette Pieringa en Douwe Hermans Kiestra. Het boek jouwt te lezen boven dat een groter inzicht in het werk van de jonge Friese dichters, nooit zonder kritiek, maar met een positief eeg, en dat had de oren hier net altijd zo west in de kranten en bladen. Daarnaast gaat de Vries in dialoog met Verline en dan vooral met Anne Watman die de Friese poëzie achter de koostutten bijhouden. Naast de Vries wat we kijken dus achtergrond die bij een soort skroos altijd op het platteland leidt erkennen en net kunstmatig voordrukken, omdat we ze graag modern werden. 4 prachtboeken in 4 verschillende genres. Boeken die bij alle leervaders van de Friese literatuur in de kast staan, met zo'n en ik denk haast een heel leestraject voor wie kennen van de jonge lezer naar de adolescent, want de academisch onderlijnen via star. Maar er is maar één boek dat winnen kan en dat weer het mooiste en beste debuut van de Alvarone 3 hier. En dat is Van Glass, het brengen.